Jongen, kijk naar mijn vingertjes. Staan hier overal bastenbijers van blazen op, hè. Voor maar zo'n klein schatje uit de haskant van mijn grote lokte die. Oh, en van nou dat donkerte te doen. Maar meestal, ik zie zwart, ik zie blauw. Zo wat verder in naast. Oh, voor dat wat te zwiegen van mijn ploegboos. Die dat voor die nou dat was zeggen we, maar van die van nu, moet er ook maar zeggen van zwiegen. Geen weet dat zijn vader een Duitse officier was, die er bleef een plat net achter doorlopen. Ja, mooi. Maar die vindt van ook wel niet contentie dat je in de weggelopen Wat is. zei? En die Duits gekende, die staan nogal op hun discipline is, hè? Misschien als je moet me frisken zijn, maar gewoon dat er is. Voor mij is het een beetje dat ik Halt! Daar is die! Of ik schiet! Dan moet overtje, kan ik wel de tijd weg? Hier komen! Und schnell! Ja, hol mij vervuren. Und noch ein bisschen lachen bei mir aufkommst ook. Ik kom dat rapport in maat. Und morgen mag ik de straat nog aanvragen. En de nieuwe stad. Er zijn er een hele hoop bewoners die de marxisten en de roffel kunnen verder spelen. En schande is dat. Dat kunnen we niet toestaan. Ja, dat is geen juiste dag. Ik hoor je nog een keer aan het wandelen met mijn echtje en vloog dan nog een keer een frigo voor zijn neus naar beneden. Nog chance hebben we de kosten op zit springen of we worden eraan. Maar een paard is de kat, hè? Chique plot. Oh, die barbaar. Ik stuur de politie op de dak. Und schiet morgen op mijn bureau. Ja? Ja, hoor toch maar, meester. Ah, Ginaatje, zie nou alles al klaargezet en meisje, dat is niet voor je. Maar juist nog een keer over de studio, kijk ik naar mijn antenne zit. Hallo, daar in de studio. Ja, hoor je hier min? Ja? Allee, dat is hier vertrokken, jongens. De reclame is geduld, hè. Inderdaad, beste luisteraars, welkom hier op Hit FM voor de eerste maal live op het Ernest hier op het Hazenhuis. En met de eerste maal onze nieuwe quiz, een andere smoel. Een extreme makeover, maar in Oostende doen wij dit, een andere smoel. Het concept is simpel, we halen 3 toevallige voorbijgangers voor de micro en de persoon die het meest aantal juiste antwoorden heeft, krijgt een extreme makeover of met andere woorden een andere smoel. En ik zie ondertussen al dat mijn bevallige assistent Gina al een eerste kandidaat heeft gevonden. Kijk eens hier, onze eerste kandidaat staat daar al klaar. Ja, meneer, het is u dat we willen bedoelen. Meneer, ik heb een simpele vraag voor u. Bent u tevreden over jouw uiterlijk? Jouw uiterlijk. Nee, niet mijn uiterlijk, maar jouw uiterlijk. Waar, meneer twijfelt, maar geen probleem als u twijfelt. Dan hebben wij hier nog altijd onze Gina bij ons, die ook de brillen levert aan Koning Albert, Balthazar Boma en Geert Lambert. En Ginaatje, vertel eens, wat denk je van deze kandidaat? Wel, dat zijn er nog serieus kosten aan. Nou, als er kosten dan zijn, dan hebben we het graag hier op HitFM. Maar meneer, de naam van meneer is? Kameel. Ah, Kameel, dus we moeten... Maar de meeste meisjes zijn Pullen. Ah, Pullen, meneer Pullen dus. U weet het of u weet het nog niet, maar u bent onze eerste kandidaat. En ik denk, maar ik weet het niet zeker, dat ons Gina al een tweede kandidaat heeft. Zo ze ja inderdaad... Ja, kijk eens daar, we hebben al een tweede kandidaat. Ginaatje, kom eens even hier en vertel eens, wat heeft deze jonge dame nog meer nodig om dat ietsje meer op te vallen in de grijze massa? Ik zou beginnen met een nieuw brilletje en een fleurige rokje dan van de Ah, juffrouw, zo hoort u het ook eens van een andere, nietwaar? Maar voordat we voortgaan, juffrouw, de naam alsjeblieft is? Francine! Francine van de Opix, inderdaad. En met deze prachtige naam op onze lippen gaan we even uit voor deze commerciële boodschappen. Tot zo dadelijk. Francine, kijk, dat is spullen, dat is niet één kandidaat. Ik mag een keer kennis maken, moet je de rechtsstream voor Westelijk. En we er op de ruimte zit niet zenuwachtig zijn. Engelsum, en weer het Ossum niet vergeten. En weer Engelsum, en ook weer het Ossum. Goeiedag, bonjour. Hier is dat door die vent. Kan ik hem weg voor het moosten? Dat is die Reinders, de federaal-minister van Financiën. Is dat hier de persmoment met mijn goede vriend Johan van Lennart? Persmoment? Is het hier live op de antenne, jongen? Dat is hier toch geen bevallingskamer? Ah, je ziet dat toch wel? Enfin, ik weet niet. Maar bon, we zullen zien. Ons land is nog in de verwachting van een nieuwe regering.
Maar mijn vriend Elio kan niet goed pers. Hij heeft een te klein olf. Maar voor mij is geen probleem, hè? Geen probleem. Zou het dan ook geen probleem zijn om afgestond te zetten weer direct live aan toe? Inderdaad, beste luisteraars, zoals u het wel weet, we zitten hier nog altijd live voor het tweede deel van onze wedstrijd. Een andere smoel, nog altijd live van op de Ramblas in Oostende met 3 zeer sterke kandidaten. En we zullen het niet zijn als we niet eerst de dames aan het woord laten. Francientje, ik heb een zeer gemakkelijke vraag voor jou uitgekozen, meisje. De vraag luidt: waarvan is een glazen oog gemaakt? Het ligt een puntje van mijn zongen. Kunnen we nog niet opkomen nu? Kan ik er niet opkomen, Francientje? Ik denk helaas, Gina, de tijd is om, hè. De tijd is om. Francientje, het antwoord was toch zo simpel. Een glazen oog is gemaakt van glas natuurlijk. Van deze kollen. Anders kunnen we niet door het diep. Jij was niet aan het woord, jij was niet aan het woord. Was helaas een verkeerd antwoord, hè. De tweede vraag, meneer Reinders. Nu hier kan bent, zou ik zeggen, antwoord is op deze vraag. Wie weet bent u wel een andere smoel of een extreme makeover. Meneer Reinders, de vraag is heel simpel. Wat is het nieuwste product van Always? Ik weet niet. Maar bon, we zullen zien, hè. Maar ik denk een maandverband met suiker voor zuurpruim. Meneer Reinders, de jury keurt het antwoord. Goed, dat is goed geantwoord, proficiat. Maar nu moeten we toch even aan onze luisteraars van GTV hier zeggen van, hoe komt het dat u dat zo goed weet? Oh, maar dat is geen staatsgeheim, hè. Iedereen weet, de grootste zuurpruim van ons land is Joël Milquet. Madame non. En tijdens de onderhandelingen heb ik zo'n Always in haar chacos zien zitten. Maar voor mij, geen probleem. Meneer Reinders staat 1, ons Francientje 0. Pulle, je zal de Oostense eer hoog moeten gaan, hè, jongen. De vraag voor u, Pulle, is redelijk simpel, moet ik zeggen. Pulle, hoe vangt Miss België een vlieg? Ja, dat is gemakkelijk, hè. Je jaagt hem op de zolder, hij trekt de trapleider weg. Pulle, het antwoord dat jij net hebt gegeven is goed! Je kan wel blij zijn, Pulle, maar dan moet je toch even vertellen. Ken jij Miss België dan zo goed dat jij dat weet? Nee, maar bij mij dus vond ik ook al zo. Ja, een intelligent iemand onder ons. Beste luisteraars, u hebt het gehoord, onze vriend Pulle heeft 1 juist antwoord, minister Reinders ook 1 juist antwoord. Maar helaas, Francientje, van jou zullen we afscheid moeten nemen. Hè. Maar zoals we hier altijd zijn bij het FM, sturen we natuurlijk niet met lege handen naar huis. Francine, als troostprijs schenkt ons Gina een volledige zak wortelen. Alsjeblieft. Een laatste woord voor de luisteraars. Merci, meneer de presentator. Dat is niet afgevallen. Wie is links grote joorteltje? Merci, merci. Er is niks, Gina, graag gedaan. Tot de volgende keer. Alhoewel, niet de rapport kan. Ja, dank u wel, Gina, inderdaad. Als Francine van den Opik, laat nog wat achter, dames en heren. De finale, heren, de finale. Kom gerust nog wat dichterbij. Meneer Reinders, meneer Pulle, het is allemaal tussen jullie de beslissende vraag. Wie het eerst het juiste antwoord weet, wint deze quiz en wint een extreme makeover of een ander smoel. Klaar, heren? Waarom, en ik herhaal, waarom staat er een haan op de Waalse vlag? Eerst en vooral moet ik u zeggen, u is nog altijd geen probleem. Maar meneer Reinders, dat is zo wat ja rond de pot draaien, zeggen ze hier in het Frans. Hè. U bent helaas gedisqualificeerd, het spijt me. Pulle, de vraag wordt herhaald speciaal en enkel en alleen voor jou. Als je het juiste antwoord weet, Pulle, weet je het. Een extreme makeover gewonnen, een andere smoel. Pulle, waarom staat er een haan op de Waalse vlag? En dat is niet moeilijk, hè. De nonne, dat is Dennis de beste die op de masthoop wil zitten. Maar wat fijn is Paulo, hè? Salor, passa Paulo. Gina, ik denk dat jij het ook al weet. Pulle. Proficiat, Pulle. Alsjeblieft. Dat is geen probleem.
Speel